gaat. Ja, ik weet waarom het gaat. Bovendien, uw borden zijn vrij duidelijk. Ja, ik ben blij dat het wel goed overkomt. En nogmaals, dus dat is nog steeds onze vraag. En eigenlijk naar het parlement, maar ook naar Nederland toe. Van, guys, we kunnen het zonder een Rijkswet. We hebben het al 10 jaar gedaan zonder Rijkswet. Dus het heeft toch behoorlijk wat invloed op de democratie hier op Aruba. Dus het is de bedoeling dat toezicht is goed, maar niet via een Rijkswet. Via lokaal wetgeving, zoals we het hebben gedaan. We hebben gedemonstreerd een aantal jaren al dat we het kunnen. Laten we het zo houden. Als het in de toekomst anders zou moeten, dan kunnen we wel spreken. Maar tot nu toe gaat het goed, dus laten we het zo houden. Dat is eigenlijk de core van de message die we hier... Ja, ik kan hier nu maar kort zijn, want ik moet met de koning mee naar binnen. Maar de reden waarom wij, wat we hebben 2 weken geleden in de Rijksministerraad besproken. Ook met instemming van alle 4 landen. En waarom wij daar als Nederland een voorstander van waren, was omdat we daarmee ook Aruba lagere tarieven konden geven voor het lenen. En dat levert heel veel geld op, zo'n 60 miljoen is de berekening. En we hebben daarover onderhandeld met zowel de huidige als de vorige regering. We wisten dat daar wel verschillend over werd gedacht, maar uiteindelijk heeft ook uw regering daar wel mee ingestemd. Dat is de reden dat hij nu naar de Raad van State is gestuurd. Uiteraard zal ik uw boodschap ook mee terugnemen naar Nederland, want hij ligt nu bij de Raad van State. Ja. Er moet ook nog een landsverordening komen bij u, hè? Dus... Het was zonder consensus, zonder consensus. Dit is een Alleen, zijn... er was dus op dat moment consensus met de regering van Aruba. Met de regering. Maar nogmaals, niet met de volk. omstandigheden kunnen veranderen. En dus alles is altijd bespreekbaar. Dus, Ik moet helaas nu naar binnen, want ik moet bij de koning zijn, maar... Bedankt voor uw tijd. Tuurlijk, altijd. Fijne dag.